up, it's your boy Excellent, Punch Out Battles Next Gen, finale event, maar geen finale battle, maar wel een dope promo battle in combinatie met World Wars. Yo man! Yeah! Even een applausje! Wij hebben met ons collectief conceptuele rap battles ontwikkeld, waaronder deze battle Hitler tegen Jezus. De rest van ons collectief kan je gewoon boeken. Hieronder zie je straks een e-mailadres, daar kan je ons benaderen. Ja, ik hoop dat jullie gaan genieten van twee super dope characters uit de wereldgeschiedenis. Hitler en motherfucking Jezus, man. Zonder veel te praten, mijn eerste rapper die ik kan aankondigen. De rapper aan mijn rechterkant. Jezus, al tamelijk veel liefde als enig kind. En er als resultaat ben ik nogal tamelijk vergevingsgezind. Maar gas, jij overdreef. 6 miljoen kasseien in kasseren als ik tegen u spreek. De zonde van de laatste eeuw, dat is hij alleen. Kijk, ik ben goud voor het volk, ik tover met brood. Mijn ouders promoten geloof, zijn ouders promoten condooms. Oogappel, doorns op het hoofd. Rotte appel. Doorn in het oog. Je waart niet Duits, maar rijk in het oost. Niet raag, maar duister en dood. Homofoob. Morfine, verslaafd, morbide, al ziek van op school. Want iedereen moest dood. De minderheden eerste, kijk, daar is een jood. Uw eerste liefde, man. Was vasteloos. Compenseren voor maar één kloot in het zakje. Ik snap het. Voor een kind met één knikker is het leven best hard. Ik weet dat jij 5 seconden in de favela leefde en dat ik de Rio de Janeiro op je neerkeek, maar ook ik heb geleden. Ik oversteeg het. Ik werd de verlosser. Mijn hele leven lang heb ik gehasseld. Ik vind de oplossingen van onze vader soms ook echt wel best fucked up, maar kom, kruis erover. Volkswagen, land erover. Zand erover? Nee, I'll be back. En als mensen de waarheid snappen, finally black. Op een niveau dat boven hoofden zweeft. Ik ben uw sterrenbeeld, uw moeders idool. Als die mij voelt in de kerk, garandeer dat die weent. Ik paradeer niet, ik zweef. Jij begon de grote oorlog, verloor de oversteek. Wie wandelt er over die zee? USSR, USNA, ons boek is nummer 2. Best gelezen na 50 Shades. Maar uw kamp, slecht geschreven. Dat je niet weet, eerlijk, in papa's naam, waarom zou ik zijn boek lezen?
Jij schreef kampgedicht. Ik schrijf Genesis. De wereld schreeuwt aan Mohammed, Rasool, Salem en ik. Maria en King, Gandhi en ik. Tijdloos. Jij, dood, kon niet eens dat jij spreekt. Zij zonder zonde zijn langs mij gepasseerd. Ik ben Sidnaïsa, hè? Als ik zeg Ave, dan is dat meer dan een onomatopee. Als portier tot de hemel zeg ik ah nee. Doe graven, zelfs de baas slaat mee. Ja, wee, ha, wee. Ik zie een kwestie dodental naast Leopold 2 staan. Dat was dan een goede ronde. High five. Jij bent zogezegd de zoon. De ene, de ware. Ik laat jou achter in de goot. Gestenigd, geslagen. Jij bent door jouw volgelingen verloochend, vergeten, verraden. De geschiedenis herhaalt zich. Jij verlaat deze zaal half dood, gegeeseld, gehavend. 2000 jaar geleden kon je mensen inspireren, vertederen, raken. Nu heeft niemand hier nood aan uw irriterend begeesterd geratel. Mijn dames en heren. Er dwaalt een geest door Europa. Mensen zien stilaan terug het licht. Overal parasieten. Dus de grenzen gaan terug dicht. Wij mogen fier zijn op ons eigen volk, ons eigen geloof, ons eigen ras. Of vinden jullie van niet? Kijk naar de jaren 30 en zie die gelijkenis. Ik ben terug. Hitler, dit is mijn verrijzenis. Dus ik heb 2 dingen meegenomen, heilige man. Een ster en een fornuis. Ja, toen mag dat applaudisseren, ja. Maar eerst slag ik nagels in uw hand en ram ik haken in uw kruis. Jij bent geboren in een stal, daar hoor jij ook thuis. Liefde, vergeving, maken een rommel van de mensheid en ik kan grote kaas. Dus op je knieën en buig. Tijd om een gebedje voor een mirakel te vragen en als een ziel op poot hulp aan je vader te vragen. Christenen vergeven toch alles? Kom nadien niet zagen en klagen. Van deze kruisring kom jij niet terug na 40 dagen. Deze battle is een kamp waar jij nooit uit zal geraken. Dit is een laars tegen een sandaal. Een adelaar tegen een vredesduif. En een neonazi feestje is er altijd 10 keer beter dan een katholieke pedofuif. Want ik heb al speeches gegeven voor toffe clubs met miljoenen leden. Dus Jezus zijn geprevel doet mij niet eens stressen. En mijn dames en heren, ik slis niet. Ik praat gewoon met 2 essen. Maar daarover meer later. Pater, I see a dead man walking. Op water. Ik ben de ware. Dus lieg niet en blijf bij de waarheid. Jij hoeft mij geen christelijke schuldgevoelens aan te praten, want ik ben een Jood en een Egyptenaar. Uw geloof kwam 100 jaar later. Oh. Doe had dat niet gewoest? Ga ze echt zo'n... Ga ze een hater. Krijg dat niet over mij niet. Ga ze een hater. Help mij. Wat is die gast? Hater. Voor mij geen water bij de wijn. Ik ben geen... Hater. Zoals jij. Voor deze... Water. Het bewijs hier. De waarde van Turijn. Kom aan, nog eens. Nog eens. Kom aan, mensen, volg me. Water. Die op shots van leed leeft. En als hij niet op kamp is, zijn vrouw bijeenpeert. Water. Ja, hij probeert. Maar hij vergeet. Duizenden jaren na voze Joden. Water. Ik sta hier nog steeds. Iron. Like a lion. In Zion. Dit is Yahweh. Oh, de highway. Of wacht, nee. Niemand wil dat jij nog gas geeft. Ik ben de ultieme gangster rapper.
King Dood kwam terug, maakte een platinum album. Dat is Ill Bill, geen fictie. Maar de manier waarop jij spreekt, gaat neem Dixie. Kathedralen in mijn naam, het Vaticaan bewaart mijn werk forever. Gods onderwerp, perfect complex concept en meer. Jij zei een conceptie, zo erg dat heel de aarde uw naam heeft onterfd. Oh nee, geen Hitler meer, van Hitler, van hij die in een hut woont. Of in zijn geval in een bunker voor het Rotgouda Rockford. Jij wilde een battle. Blaf. Nee, bluf. Beide fronten aanbaden mij. Plus, jij hangt een klein beetje te zwaar aan de drugs. Jij zet de nagel aan mijn doods. Hand. Haal die haken van mijn kruis af. Want papa's donderpreek is gelijk als London Bombing Day. Jij gaat lang mogen wachten tot hij tot u spreekt. Verrichte wonderde, ik verwonderde en ik onderwees. Hij is de reden waarom Anna Frank bang in de donker bleef. Negatieve energie tot in het kwadraat geprojecteerd, maar er komt een eind aan. E equals MC squared. In de naam van de Vader, mezelf en de Heilige Geest. Papa, begrijp het eigenlijk gewoon echt niet meer. Veel te extreem. Hem vergeven in de hoop dat hij ooit... Maar dat is gestoord, die figuur gaat nooit integreren in hemel. Interneren die kerel of Kirchhoff op korte benen, beter gezegd. God, ik distancieer mij van dit. Ik converteer me, reïncarneren in een Israëlische prostituee. Guy, opwindend. Altijd maar rechts, nog steeds geen match op zijn Tinder. Ik, zoals je zei, ik werd geboren in een bak met stro. Letterlijk, verkoren. Jij werd verkozen, maar dat is bedrog, weet je nog? Je brandt je eigen parlement tot de grond. De moraal van dit verhaal is dat jij er gewoon geen hebt. Dit is het laatste avondmaal. Nazi Goor 1. Jezus van Nazareth. Ik vind u een rare vent. Geboren te Bethlehem. Maar geen vrouw wil naar Bethlehem. Altijd gebed, nooit geen pret met hem. En natuurlijk willen jullie kwaad spreken over de nazi. Maar jij wil waarschijnlijk niet praten over kolonisatie of christelijke indoctrinatie. Bedankt voor die broninspiratie. Wat? Mannen, dames en heren, ik weet niet of jullie dit weten, maar ik werd ooit genomineerd voor de Nobelprijs van de Vrede. Sorry. Ik bedoelde het niet verkeerd. Ik ben gewoon verkeerd begrepen. Mijn laatste woorden, het was maar een ideetje. Maar jij, deine Mutter, Maria, onbevlekt ontvangen. Ja, deine Mutter was een maagd. Nein, die schnul had de woest al te graag. Deine Mutter is een hoer. Du bist niet de zoon van de timmerman, maar de bastaard van de melkboer. En ik vind het ironisch dat men uw vader als de god van de liefde vereert, want de helft van jullie gelovigen... seksueel gefrustreerd. Homo's, lesbiennes, allemaal verkeerd. Een kind werd geleerd dat het naar de hel ging als het masturbeert. En dan zijn we allemaal geschokt als er weer een priester een koorknaap penetreert. De wegen van God zijn ondergrondelijk. Hypocriete lul. Want ja, betovert mensen met belachelijke goocheltrucjes. Ik scheis op die belachelijke goocheltrucjes. Jij verandert water in wijn. Of gebruik het om erover te lopen. Ik verander water in gas om uw kroos te vermoorden. Want jij bent zogenaamd de koning der Joden. In mijn derde rijk is uw volk haar woonplaats een oven. Dus hoe ga jij ooit heersen? Welk land ga jij ooit bezitten? Jij schijt in jouw doek. Bij wapengekletter, komt op sandalen met een boek. Ik heb zwaard en baretten. Uw leger is 1 ezel en 12 janetten. Ik stuur de SS maken meteen korte mitten. Bieden helpt niet, dus ze beginnen te rennen. Dan slaten die netten rond die Joodse verdritten. Plaats dorens op uw hoofd, rem uw ijs voor raketten. Adolf, bitch! Let's go, Jesus.
Is de eerste keer in menselijke geschiedenis dat deze zin geconstrueerd wordt. Maar geef het op voor Hitler en Jezus, man. Linksboven op wie jij beter vond. Like, abonneer. Tot de volgende keer, man. Geen judgment.